Vandaag spreek ik met collega's die in de VEVAR zitten. De VEVAR staat voor Verzorgende en Verpleegkundige Adviesraad. Ik ga beginnen met een kennismaking met Wendy Snel. Zij is de voorzitter. En later zal ik ook in Hoek van Holland kennismaken met Mirjam en Ed. En ik ben ontzettend benieuwd wat ze eigenlijk in de VEVAR doen. Hoi Wendy. Hoi Alice. Wendy, hoe lang werk je eigenlijk al bij Humanitas en wat verbind je met Humanitas? Ik werk sinds 16 november al 12,5 jaar bij Humanitas. Ik ben begonnen in de huishouding en ik ben nu bezig met mijn hbo-opleiding voor verpleegkundige. Wat verbind mij met Humanitas? Eigenlijk gewoon de kansen die ik krijg vanuit Humanitas. Nou ben je naast je rol als kwaliteitsverpleegkundige ben je ook voorzitter van de VAR. En ik ben eigenlijk heel benieuwd, waarom ben je dat gaan doen? Ik ben het eigenlijk gaan doen omdat mijn vriendin Bianca, die werkt ook bij Humanitas, die zat al in de VAR. En het leek mij inderdaad wel interessant om aan te sluiten. Vooral voor de vakinhoudelijke adviesvragen, maar ook het ongevraagde advies geven. Dat we toch iets meer invloed kunnen uitoefenen op wat er nou precies gebeurt op de werkvloer. Een van de onderwerpen waar de VEVAR nu mee bezig is, is tevreden medewerker. Op dit moment zijn we inderdaad de vraag gesteld hebben we eigenlijk van wat maakt het nou dat je nog plezier hebt in je werk? Wat zou er verbeterd kunnen worden op de werkvloer om je werkplezier te kunnen vergroten? En inderdaad aan de hand daarvan, aan die gegevens zijn inderdaad Bianca en Mirjam zijn inderdaad aan het onderzoeken om daar uiteindelijk een adviesvraag voor neer te leggen. Ja, een tevreden medewerker heeft natuurlijk direct betrekking op de bewoner. Die hebben het meer naar hun zin, meer gezelligheid. Als je positieve medewerkers hebt, gaat ook de kwaliteit van zorg omhoog. Want dat betekent dat ze zich 100% gaan inzetten, wat ook weer direct belang is voor de bewoner. Ja. Collega's, ik ben inmiddels aangekomen in Hoek van Holland. Ik sta hier op een bijzondere plek. Het is de bedoeling dat op deze plek de nieuwe locatie van Bertus Blieck gebouwd gaan worden. Bertus Blieck is alweer 40 jaar oud en is echt aan vervanging toe. En op deze plek ontmoet ik twee andere leden van de VEVAR. Mirjam en Ed. Hoi Mirjam. Hoi Alice. Hoi. Hey Mirjam, goed jou hier te treffen. Jij bent inmiddels 7 jaar bij Humanitas. Ja, klopt. Kun je iets vertellen hoe je bij ons terecht bent gekomen en wat Humanitas voor jou betekent? Ja, ik ben zijinstromer. Ik wilde op een gegeven moment gewoon heel graag in de zorg werken of iets directer voor mensen kunnen betekenen. En zo ben ik bij de Leeuwhoek terechtgekomen. Daar heb ik mijn opleiding verzorgende gedaan. En vervolgens heb ik met mensen met dementie gewerkt in de Berbershof. En heb ik HBOV gedaan de afgelopen 4 jaar. En ben ik nu wijkverpleegkundige in Zorgteam Hillegersberg. En ik heb het gewoon goed naar mijn zin. Mirjam, nou ben jij lid van de VEVAR. Ja. En vanuit die rol neem jij deel aan de projectteam voor het nieuwe vastgoed bij Harnie Dekhuizen en hier in Hoek van Holland. Ja. Hoe komt dat zo? Ja, ik vertelde dat ik zijinstromer was. Ja. Voordat ik in de zorg ging, heb ik 20 jaar als architect gewerkt. En heb ik ook gebouwen voor de zorg gemaakt. En wat ik nu gewoon heel leuk vind, is dat ik mijn kennis en ervaring van de bouw en het lezen van tekeningen. Maar ook de kennis van hoe het is om te werken in een verpleeghuis, wat wel niet handig is. Maar ook wat mensen met dementie bijvoorbeeld nodig hebben. Dat ik die drie dingen zou kunnen verbinden. En dan hoop ik dat ik daar mijn bijdrage aan kan leveren. Ik vind het ook leuk dat je die kans gewoon krijgt bij Humanitas. Hey Mirjam, ik ben zo benieuwd wat jij nou zo interessant vindt aan het werk voor de VEVAR. Ik ben benieuwd ook wat er zich in de hele organisatie afspeelt. Ook een beetje buiten mijn eigen zorgteam eigenlijk. En doordat ik bij de VEVAR zit, krijg ik meer zicht daarop. Ja, verder, ik vind het gewoon belangrijk dat de stem van de verpleegkundige en de verzorgende die wordt gehoord. En dat die ook kan bijdragen aan het maken van beleid. Hoi Ed. Hey Alice. Hey Ed, goed jou hier te treffen op dit spannende, op dit wel een beetje spannende boekje. Hey Ed, goed om jou hier te treffen. Jij bent ook 7 jaar bij Humanitas. Ja, kun je klopt. Even kort iets over jezelf vertellen en wat je met Humanitas hebt? Ja, ik ben ongeveer 7 jaar geleden begonnen bij Humanitas. Toen was ik verzorgende. Ik ben uitgegroeid tot verpleegkundige. Vorig jaar ben ik afgestudeerd. Ik heb gewerkt bij Harnie Dekhuizen, bij Humanitas Zorg Thuis, Team Feyenoord.
En ik werk momenteel bij de Scala en de mobiele team. Binnenkort begin ik aan mijn nieuwe uitdaging en ik ga beginnen met de HBO verpleegkunde. En dan heb ik gehoord dat je echt nog ontzettend vers bij de VEVAR bent, want je bent vorige maand gestart. Ja, klopt. Dat klopt helemaal. Ik voelde me gelijk wel welkom en thuis binnen de VEVAR. De collega's hebben me daar gelijk heel goed opgevangen. Zijn er specifieke onderwerpen waar je dan mee bezig bent? Afgelopen week hadden we een heel leuke vraag gekregen vanuit Terras aan de Maas. Of hoe het nu zit met verzorgenden die mannen zouden mogen katheteriseren. Want vele verzorgenden krijgen in een opleiding dat wel aangeboden. Maar dat wordt momenteel binnen Humanitas niet uitgevoerd. Dus het is wel een mooie vraag voor de VEVAR om naar te kijken. Mooi onderwerp. Ja, zeker. Nou Ed, vast onderdeel van deze vlog is ook dat jij ook een vraag aan mij stelt. Wat wil je van mij weten? Ja, leuk dat ik je een vraag mag stellen. Nou, je hebt natuurlijk verschillende zorgprofessionals binnen de stichting leren kennen. Mijn vraag is, wat heb je het meest geleerd van alle zorgprofessionals om je werk nog beter te kunnen doen? Ja, dat is een mooie vraag en ook wel een moeilijke vraag. Want ik leer er zoveel van, Ed. Ik ga nooit weg uit een gesprek zonder dat ik er iets uit meeneem. Hè? Dus ik haal er altijd iets uit. En dat ik denk, oh, dat wist ik nog niet. Of oh, daar moeten we iets mee. Ja, en wat ik ook ontzettend mooi vind, is dat collega's op de werkvloer heel vaak heel prima weten wat oplossingen zijn voor dingen die niet goed lopen. Of, hè? Dus er zit eigenlijk heel veel kennis in de mensen. En af en toe vind ik het wel jammer dat ik het idee heb van, oh, dat komt er nog niet altijd zo uit. Hè? Mensen vinden het ook best wel spannend om dan hun vinger op te steken en te zeggen, nou, volgens mij kan dit een oplossing zijn. En ik zou eigenlijk heel erg daar de oproep voor willen doen van, nou, als je het ziet, ja, doe ook mee. Hè? En laat je stem horen. Ja, dankjewel voor het beantwoorden van je vraag. Nou collega's, de vlog zit er weer op. Normaal gesproken dragen we het stokje over aan een andere collega. Alleen we zijn aan het eind van deze serie gekomen. We gaan voor 2022 natuurlijk een nieuwe serie maken. We zijn in het bijzonder op zoek naar verhalen van de werkvloer en verhalen van onze cliënten. Dus heb je daar ideeën over, laat het ons weten. Loop je tegen iets aan op de werkvloer in het werk met je cliënten? Heb je een idee, vragen of een oplossing? Laat het ons weten en we denken graag met je mee. Nou, we zijn altijd op zoek naar nieuwe leden. Lijkt het je leuk? Laat het ons weten.